Maud Haarwinkels is voor Omroep Brabant kijkers al vele jaren een vaste waarde op televisie. Vrolijk en ontwapenend, zo kennen we haar. Nou, welkom bij Natuurrijk. In Breda is het eigenlijk de kunst om het water in het gebied te houden. Ik sta hier dus nu in Etten-Leur en hier is het thema van Etten-Leur: Bende betoeterd. Geloven jullie in Jezus? Ja, ik wel. Echt? En wat zou natuurlijk zijn zonder Erik en zijn hond Jack? Dat zou een programma zijn zonder Erik en zijn hond Jack. Maud, hallo. Hoi, welkom. Mijn aura is vies. Nou, kom binnen. Hi. Oké, ga dan. Hier komt niks uit, hier komt niks uit. En drink ook een bier, wat kan wel. Ja, tuurlijk, wat erbij. Je bent net 11. 11? En bedankt. Ik ben 15. Briezen. Wat erg. Hoezo erg? En een hoop haren, ja, toch, dat zie ik dus nu wel. Wat een haardos, wat een haardos, alle kleuren. Ja, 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 die ben je nu even kwijt. Zeker, ja, zeker. Ja, ja. Nou, en voor veel mensen was dit was dan de Maud zoals ze het kennen. Veel mensen schrokken, en jijzelf natuurlijk ook, toen je dit jaar hoorde dat je borstkanker had. Mm-hmm. Wanneer was dat? Op Goede Vrijdag. Oh, ja, ja. Ja, ja. Goede Vrijdag. Hij kreeg ik mocht gelijk door naar de club, zeg maar. Dus het was gelijk bij de mammografie van ja, nee, niet goed. Niet goed. Ja. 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 En dan is het wachten op de uitslag. Hoe erg is het niet goed? Hoe kijk je terug op die periode nu? Ja, lachen. Leuk. Ja, nou, nee. Nee, dat was niet leuk. Nee. Nee. Je schrikt je kapot. Je schrikt je kapot, ja. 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 En dan is het 5 dagen wachten op hoe erg is het niet goed. En ik heb in een slecht scenario, zeg maar, kanker, heb ik heel veel geluk. Dus ik heb een goed te behandelen vorm. En als het goed is, mag ik blijven leven. Ja, ja. Dus, dat zijn de prognoses. Heel... Maar je doet er wel zo bij. Van, je hebt toch kanker? Ja. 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 Daar ontkom je niet aan. Ja, dat is toch gek. Ja, dat was Goede Vrijdag en nu zit je in de fase van ja, behandeling. Chemo, ja. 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 Dus ik heb nu elke maandag chemo. Morgen dus ook weer? Ja. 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 En hoe is dat? Ja, dat is spannend. Ja, ik zie het een beetje als legertjes die in je... Ja, hè, je zegt het gele gif, maar eigenlijk zijn het gele legertjes die je beter moeten gaan maken. Het is geel wat er naar binnen gaat. Rood. Het was rood. De eerste 4 kuren waren rood en... Nu is het doorzichtig. Ja, ja. Ja. Ben je ziek na afloop? De eerste 4 wel. Was ik wel echt van de kaart. En nu ben ik wel echt van de kaart. Omdat er een soort... ja, er zit dexamethasone, er zitten medicijnen in. Om te zorgen dat je lichaam niet echt zwaar over de vlos gaat. Daar ben ik een beetje ziek van. Dus de eerste dag neem ik het ervan. Ga ik lekker Netflix in bed. Ja, en je krijgt er dit van, hè? Oh ja, je wordt er haar valt uit. Een beetje zoals jij. Zeg ja, ja, bij mij had vroeger ook heel mooi haar. Ja. En heel lang hebben we ze juist geleerd. Dat natuurlijk. Ja. Zijn maar bijwerkingen, hè? Want dat heb ik van Twan geleerd, cameraman hier. Ja. Ook kanker. Ja. En, ja, Twan zou hier vandaag achter de camera staan. Ja. Hij heeft longkanker, wordt daar ook voor behandeld. Ja. En hij maakt deel uit van jouw, wat ik van dan de even... kankerclub. Ja, zo noem je dat, hè? Ja. Heet het programma ook zo? Dat is wel het idee. Ja, ja. Ja, het is een kankerclub en het schept een band. Kijk, weet je, denk, als wij praten, jij kent echt wel iemand met kanker, denk ik. Ja, en jij ook, en jij ook. En als we gaan praten met elkaar, dan val je gewoon door een hoop... Ja, buitenkant en hoop ruis val je heen. Maar ik zeg al, Twan zou achter de camera staan, maar Twan was niet lekker. Ja. Hij is er geloof ik nu wel in het gebouw. Hij is er wel. Hij is er wel. Tom, ja. Maar hij was afgelopen vrijdag, werd hij onverwacht ziek. Dat is wat jij met jouw kankerclub ook mee gaat maken. Dan wil je opname gaan maken. En dan is er weer een ziek. Ja, we hebben ook een reservecrew nodig. Dus ik heb, dat is ook echt erg. Want ja, we zijn gewoon toch ziek. Dus... wij willen zeg maar, een televisieprogramma maken over kanker, breed. Dus ik vlog mijn eigen proces. Hè. Dat zijn die dingetjes die je net ziet. Nou, weet je wat, dan kijken we nog even iets langer. Wat jij bedoelt daarmee. Ja. De kankerclub heeft al 2 leden. Van de nieuwe uitzending zit nu hier. En die wordt nu behandeld. Ja. Ik voel hem nou wel echt lopen. Ik heb mij dan tot nu toe eigenlijk voor het eerst van... Waarom ik? Wat vind jij, Twan? Ja, ik vind jou Maud zoals ik jou een paar weken terug zag. Echt. En de club wordt steeds groter. Welkom Jeroen. Regisseur / samensteller / en tevens kankerleier. Hoi, dankjewel. Tot volgende. Ja, ik krijg mijn zendertje nog terug. Heb ik al teruggegeven, jongen. Die liggen al. Ach, het is waar. Deze chemo die erin had. Ja. Doe de kankerkaart maar. Neem deze ook mee, hè? Ja, ach, ja. Ja, het blijft toch Maud, hè? He? Je wordt niet iemand anders omdat het een programma over kanker is. Nee. Is dit wat het ongeveer moet worden?
Ja, dit is zeg maar, dit is wat ik heb gefilmd. En ik heb Twan gevraagd en Jeroen van jongens, weet je, wat kunnen we hiermee? Kijk, toen ik de diagnose kreeg, zei een arts van ja, je moet dit gewoon beschouwen als een weggegooid jaar. Nou ja, als ik geluk heb, mag ik blijven leven. En dan heb ik inderdaad, kan je denken, ik kan wel één weggegooid jaar op mijn leven handelen. Maar als dit nu mijn laatste jaar zou zijn en iemand zegt tegen mij, dat is weggegooid jaar. Ja, ik vind dat gewoon niet eerlijk tegenover alle mensen. Misschien wel het echt het laatste jaar. Dus dat is niet weggegooid. Ik leer heel veel, ik voel, ik nou ja, hè. Zo. En Twan ook. Dus ik dacht, nou weet je, hier moeten we iets mee. En het feit dat ik misschien niet volledig 100% inzetbaar ben om televisieprogramma's te maken, maar wel voor 80%, wil niet zeggen dat ik niet hoef te doen. Maar wat maakt dat jullie dat beter kunnen omdat je het zelf hebt? Nou ja, kijk, ik heb nu, hè, ga ik met mijn infuus op de chemoafdeling, rij ik met mijn cameraatje, kruip ik bij iemand anders in bed. En dan zeg ik tegen haar, oh, jij hebt wel een haarstuk gekozen. Ja, zegt ze, maar ik heb het warm. Ik zeg, oh, ik heb het ook warm, weet je wel. Wij trekken allebei de mutsen af. Dat doe je alleen maar omdat wij het allemaal hebben. Ja, ja, ja. Dus ik weet wat het is om het te hebben. En ja. Ik denk dus dat ik daarmee met jou zo'n mooi gesprek kan voeren als jij het ook hebt. Ja. En het gaat vooral, jij doet vooral de zoals de mensen ermee omgaan. Het gaat niet over het wetenschappelijke gedeelte van kanker. Ook, ja, heel veel mensen weten ook niet. Want toen ik bestraald werd, zeiden mensen, oh, maar je hebt al je haar nog. Ik zei, ja, maar ja, bestralen is echt iets heel anders. Dus we weten er wel van alles van. Ja. En ja, het is ook, kijk, toen ik het kreeg, dacht ik, oké, ik wil iets zien. Wie heeft het en wie kan mij troosten hierin, hè? De Twan kan heel goed, Jeroen kan dat heel goed, die hebben het allemaal al meegemaakt. Maar ik ging echt googlen, positieve verhalen over chemokuur. Je wilde het positief zien dan. Ja, nou, er kwam dus heel weinig op. Toen dacht ik, ja, maar dan moet ik die gaan maken, weet je wel. Waar donker is het ook licht. En dat was een beetje... Ja, een gedwongen gedachte, want het is gewoon, het mag ook wel donker zijn. En dat heb ik dan geleerd. Hoe groot is de kankerclub inmiddels? Hij wordt heel groot. Ik heb dit filmpje zeg maar op LinkedIn gezet. Met de titel Geluidsman met kanker gevraagd. Omdat die moest ik nog hebben. Ik moest ook een hengelaar hebben. En dan kunnen we in principe gaan draaien. Ik heb meer dan 500 reacties gehad. En mensen willen praten, ze willen meewerken. Er zijn verslaggevers die zich aanmelden. Dus de kankerclub wordt steeds groter. En is er al een, want dat is natuurlijk wel essentieel, een omroep die zich heeft aangemeld? We zijn heel voorzichtig aan het praten. Ja. Heel voorzichtig? Ja. Ik durf er niks over te zeggen. Bang dat ik het jinx. Maar dit is al fantastisch. Het gaat superhard, het filmpje. En mensen reageren gewoon heel warm. En En dit houdt jou nu volgens mij bijna nog meer bezig van je eigen borstkanker, hoor. Ja, het is natuurlijk ook... Mensen zeggen, ben je stoer? Ja, ik ben ook gewoon heel laf, want ik lig wakker van het televisieprogramma en niet van de kanker. Ja, ja. Dus het is voor mij ook een manier om er niet mee om te gaan. Dus dat gaan we allemaal Heb je ook zien. Heb je ook een doel? Heb je echt iets heel concreets wat je zou willen bereiken hiermee? Nou ja, je bent niet alleen. Het leven stopt niet. Kijk, mensen zeggen, je gezondheid is het allerbelangrijkste. En... Maar wat dan voor al die mensen die niet gezond zijn? Is het dan, is je leven dan... Weet je, ik ben nu niet gezond, maar ik heb eigenlijk ook hele goede, gelukkige momenten, weet je wel. Het zijn van die aannames, dat bestaat niet. En ik wil ook die mensen, ja, niet troosten. Ik ben niet de grote trooster van... Maar ik wil ook... Ook al ben ik niet gezond, het is niet perfect, maar ik kan toch echt iets toevoegen. En misschien alle mensen met... Het allemaal wat gewoner maken. Het is. We gaan gewoon door, weet je wel. Ja. Ik had het eerst ook doodgewoon willen noemen. Ja. Maar... Kankerclub, spreek daar even iets meer over. De kankerclub, met een P, hè? Zo gaat het heten. Goed, Mouten, blijf jou volgen. Als er nieuws is, dan horen we het wel. Ja. Bert de Schat.